De inschrijving startte om 9:30 en het was al meteen flink druk. Als jongste deelnemer. Ik zie u hier in zo'n officieel pak lopen. Wat is uw functie? Ik ben microfoniste bij deze dagen hier bij de 55e Tour de Junior van de KNWU. En dat is een instantie die dus de regels dus in de gaten houdt of het allemaal volgens de regels verloopt. 3, 2, 1, daar gaan de vierjarigen. Oh, en dan gaat de eerste. En doen jullie dit ook bij de echte Tour de Junior? Ja. Dus jullie zijn de ronde missen dit jaar? Ja, dat klopt. Helemaal niet. Het is een stukje emotie voor jullie, maar 3, 2, 1, daar gaan de vijfjarigen. En de politie komt er achteraan. En de grootste winnaar in deze categorie de vijfjarigen. Daar is bijna een valpartij. Ze zijn wel echt back af. Je bent nou al eerst hier, dus dat is de eerste overwinning. Nee. Vorig jaar ook al gewonnen. Dit is een vierde medaille. Vierde medaille? Ja. Jongen. Vierde medaille. Dan heb je toch een groot winnaar staan, of niet dan? Hè? Een applaus hier voor hem, hè, voor Bram. Hè? Jongen. Ja, hij won hem weer. Prima. Goed zo. Ze zweet hoor. De winnaar in deze categorie is Gerben Groothuis. Moet ik zeggen, ik zeg Groothuis, maar Groothuis. Ja, de medaille van de directeur van de Rabobank, de heer Dolsma. De paardjes, leg het maar vast. Hé, hey, de handjes omhoog, goed zo. Applaus, lieve mensen. Nou, het is wel heel interessant dan ook voor kinderen als dat erbij gebeurt. Het is voor de kinderen altijd een fantastische happening. En zeker als jullie voorop rijden. Ja, dat vinden de kinderen altijd mooi. En wij ook. Welke positie? Waar speel je? Middenveld, keeper? Middenveld. Tevreden met die overwinning? Hier met de 5. Proficiat, hè? Camera vastgelegd. Het komt dan op de tv, hè, mevrouw, dacht ik, hè? Ja, zie je het? Het komt dan. Goed. We gaan aftellen. 3, 2, 1, start! Met tegen de 70 volgen. Daar komen ze aan voor de tweede ronde. Let eens op de ingespannen gezichten. Goh, zou ik nu een gele trui krijgen? Bij de 11-jarigen zijn er slechts 3 deelnemers, dus succes verzekerd. Ja, je hebt het ook moeilijk. Ja. Diep ademen. Ja, meneer Dolsma, uw laatste handelingen van vandaag. Officieel de gouden medaille overhandigen aan niemand minder dan Tim Bunnik en de bloemen. Ik vond het een leuke dag.